tijd, vergeet niet. Mensen vergeten. En zo is het aan ons om hun verhalen te doen klinken. Over een stamboom als landkaart en ruimtes binnen grenzen opgeëist. Gehavend, maar dit hart klopt nog. De rijkwijde van een schaduw vertelt van zwarte dagen in dit verleden. Met woorden bedacht als neerdalende hemel om groei te verstikken en dromen te doen snakken naar een vrije lucht. En zo spreek ik hier vandaag. Van een ieder die dwang niet duldde. Wie zag dat we werden geboren om te dansen in stilstand. Haar te verleiden tot haar eerste pasjes. Een dagdroom zo grenzeloos van alles wat nog voor ons ligt. Ja, ik spreek van een stamboom. Een statement gebouwd van verhalen. Van alles wat op schouders drukt. Jarenlang ligt te smeulen op onze tongen. Ik spreek van ieder bezweken, ongehoord, verstomd en vergeten verhaal. Ik spreek van alles wat men kiest niet te herinneren. Van statements gebouwd van lichamen. Ik spreek van bloed en belofte. Van woord en wond. Van traan en tirannie. Ik spreek van zo lang geleden. En hoe het nog altijd hier. Vandaag zeg ik, men ziet mij in kleur. Ik ben iets van bruin. Ik ben iets van blank. Ik ben zwart. Zelfs git. Ik ben bijna bruin of een meest donkere tint van wit. En toch ben ik smetteloos, zuiver en onbevlekt, puur en ongerept van kleur. Vandaag zeg ik dat we zijn aangekomen in een tijd die van en daarmee aan ons is. Een tijd die vertelt van lotgenoot en medemens. Een tijd die zegt, ik ben de ander en wij zijn ook elkaar. Dus hoor mij als ik zeg, ook jou hebben we nodig. Het is allemaal aan ons. Door ieder woord dat we spreken en ieder woord dat we ongenoemd laten. De verhalen die we kiezen te vertellen. Ieder gesprek dat we niet langer vermijden. Ieder verhaal dat we weigeren te vergeten. Iedere vorm van menselijkheid die we kiezen te beschermen. En elke vorm van verdriet die we niet langer laten smeulen op onze tongen. Een tijd die zegt, vraag me. Vraag me naar elke muur die ik ooit bouwde. Naar elke schutting en het gluren erover. Vraag me om dialoog en hoe nieuw leven erin schuilt. Vraag me naar wie ooit strompelde in het donker en op een dag weer zou dansen in het licht. Vraag me naar wie eens door dit leven ontwricht was en op een dag weer vederlicht vliegen zou. En natuurlijk zal de mening van een ander soms zwaarder wegen dan je tillen kan. Maar waar dit verhaal ons ook brengt, in welke verte, van welk verdriet ook maar, zullen we nog altijd mens zijn. Ja, hoor mij als ik zeg, wat verloren ging zal weer verschijnen en ook wie verdwaalde. Komt op een dag weer thuis. Ja, we delen allemaal dit handjevol jaren dat we leven noemen. Je zoekt niet anders dan een ander. Je streeft, verlangt, hoopt, hunkert niet anders dan een ander. Je hebt niet anders lief. Je huilt niet anders. Je mist, je zwijgt en je schreeuwt niet anders. Het is allemaal aan ons om het nog geen dag te vergeten. Ik ben de ander en wij zijn ook elkaar. Dus hoor mij als ik zeg dat wij uit alles zullen bestaan. Waarin we nog durven te geloven en uit alles wat zelfs door de zwaarste stormen heen bij ons blijft.